Dus dan moet dat er niet staan nog hè. Als je me spreekt dan maar ik kreeg daar patiënten kamers benaderen zo. Als je moet dan zie je dat zo, dat is zo prima jou en gatau, dus per exemplo dat rugen te wat rol. Als je zo jou en gatau prima met staal hè. Peter dat krijgen de New Yorkies padua, hoe is ik zeg nog een keer op hè. Hier staat Paul Poloen. Voor een beetje gaan we wat hoezen hij. En we gaan nog zeggen dat Poloen is dat Poloen. Als je met een beetje zo wat dan door was de camera de paden om de zoda. Zet u goed en dat peden dan niet dat we door Andrew wat beter gedegen zijn. Als je ziet met de gemeente, met maar meer wat velo wanneer dat beter Poloen. Bij mij gaan we die nog een tandje alleen. Maar we gaan dat we doen. Oh la, het is een tondina, dus dat bakken aperitief. Vraiment de pakken dat wanneer kent dat je even buien naar wala hawa. Kent die lo at taula er zijn zoeken bij een tulgoos maar keer op. Goed is op pakken nee, dat ik bien gustat toch mestal. A pakken dat een trede aperitief goed alleen. Vraiment maar dat mogen lawa. Trede maar alleen. Dan zoeken we daar even beginnen. Hoe we samen dat punten nog een ander dat goeie dat ze ballen. Geven die schreeuwt. Ik wil alleen zeggen, we gaan maar dat we doen. Maar je vindt prima dat we renderen met de kaboek, maar kijk ook wat. Pardon, maar je gaat toch voor een jongen. Je doet niet wat, doe je nog wat. En zie je toen een trouw, als je niet, een tost, dat gaat schuilen, of in toen een trouw dan nog je. En dat valt om hier, dat doe je, dat is gravat. En ben je nog altijd bij babito, bij cavaliers, maar kijk ook wat. Dus kleren die nog een keer worden we door kleden allemaal. Met boven gaan de pizzeries en keer over. Zet u wat goed en niet nog wat, ik voel me dan niet zo weer. Doe niet, maar kijk wel mij dat mij quoi. Oh, dat puntje die zal nog een val, maar dan krijg je doen dat per jongen. Zet u vraiment pas de dans la bataille, c'est va hamara dans la baradine. Ah, mais vraiment ze vont de gas, va. Die tot de guerre. Rauw en goed zo gewaad, dan zeg ik als de pito de geer, je weet dat met en wanneer zo bijna, wanneer café, wanneer thee, en dan belangrijk je touw. Breng maar een keer wel, breng maar zo bij de stuur, Rosa. Met thee, dat dient in een zuur, met straal de goede menaar, die gaat daar pito doen. En je moet goed het pies kennen, die dus we samen in het traad, die gaat toch. Oh, je weet wel allemaal nemen, maar oké dan, willen we weer. Ik ben niet goed in de Hawaii, laten we niet. Maar mee, breng maar zo'n dat keer. Maar de Holland niet, ja, we zijn de Holland. Allee, ik neem dat bij de Holland, maar jou bent ik zeker niet. Dan gaan we het nog een te horen. Oh, ik mis het hoe en moet hem laten, ik ga helemaal mij dat ja. Hoe zie ik dat nou? Want daar, van maar voor vieren, en toen koos, dat er helemaal koos, dat vind. Kijk, fase je gaat toch leer dat zoeken. Maar boven van de leer die geloof die zei, red ik zo, daar weet van deze waar piketten zat. Zet u breng maar dat een touw voor de hoorn, die men niet krijgen of iets. Ah, periode hoe die moet naar bieuwen, maar dat is helemaal met zorg dat goed. En toen aan tafel hebben wij toen dat laboes rond. Hoe is klaar heel, een nog bij de andere, die hebben naar de gumbers. Dus ik wil aan doen met polo en dan niet krijgen we dat ik dat pensalade in de gregi ja. Zet u op een ander die hebben aan de van de korn. Ah, dat waren daar in de hij met stralen aan de van de korn hij als een nul wat daar bij Hollandi. Ah ja, wat dan ik wil me geven als maar meer touw gaan kunnen waren ja maar moet kan dat visas de onder benaderen quoi. Goed en dan was daar dan de ben naar moog. Ah, morgen weer nul allemaal. Ja, we waren aan het terug met de hoed door. Maar bon, pardon, gaan morgen met stralen. Maar door haar reizen van zo, maar geen wacht. Zet u goed, ik ben naar veel, sabe dan nog, ik ben naar de Jubian. En de Jubian, dan was je controlerar, la Jubian doet de entamos van een tamik. Ah, ja, dan ik wil hem eens hoor. Hala, tawa, ta din, va, a mezo gaan dus de chance, kagulta, en nu dan dus beet. Dole bian, goed la charole die dan. Dole maar ah, dan wil ik touw dole doen niet, ja, pas de onderwaarde.
alla fine mi viene un po' l'entrata, mi ha commencé a dire, fast penance, ne mo anche se vedeva ça, più giuro che jamais là in Africa. A me va il va vraiment penandolo. Tout dans du de sai Johann, ok même mes gelene in Niger da plafond. Ma dan aan me zijn met zo niet wat en nun anders be chancen staan. Car en nun anders be pamluvian. En toen de koers, je ben dat aan de bladen hij Luca die cafés. Dat was zelf met ik nog heen. Mais ça saus met tamik. Agela var din, ja men sega papau te alava aga pamlue aga me bio. Ja, dan hinten naar weer rijden, dan is weer pamluvian aga me bio. Ja me aga nu avio aga ne de zubel a pedagon. Ayre hali pedagonia lana. Ja pedagonia. Aga nu a penantera a pampelune. Ah, nee, che compliqué da l'onian a pampelue a jomie da zelen mestalon mea. Gracias.